Mijn man en ik zijn ruim 11 jaar getrouwd en hebben nog nooit ruzie gehad. Dat is niet het probleem, maar als we dit aan onze kennissen vertellen, dan lachen ze ons prompt uit en geloven ons nooit. Mijn man is geen Jan Salie en ik ben op dezelfde lagere school geweest als de heer Godfried Bomans. Geef ons uitkomst. Wij willen voor vol aangezien worden, maar zijn niet van plan een ruzie voor te gaan maken. U was op school het meisje Niele, nietwaar? Ja. Maar uw voornaam weet ik niet meer. Gudi. Ja, Gudi. Er waren ook meisjes Niele bij ons op school, verschillende. En soms begon er één de haar te kammen, dat weet ik nog goed. En dan stond het onderwijs praktisch stil. Soms was een van de meisjes Niele op de speelplaats aan het touwtje springen en dan stonden alle onderwijzers voor het raam. En dan zei er een, wat is het toch een mooi vak. Ik herinner me één onderwijzer en die was al 83. En die gaf nog steeds les, hij kon gewoon niet ophouden. 'S Avonds keek hij altijd de geboorteberichten na in de krant. En als dan meneer Niele weer een dochter had, dan zei hij, ik blijf nog een paar jaar. De hoofdonderwijzer is 100 geworden. Ze hebben hem met geweld in een oude mannenhuis moeten stoppen. En die man was door het dolle heen. Het onderwijs op onze school was dan ook heel gebrekkig. We keken gewoon, we keken alleen maar. Kijken jongens in onderwijzen, dat zie je nooit meer terug. Van leren was eigenlijk geen sprake. Ik heb 12 jaar over die school gedaan. Als er een meisje Niele niet overging, dan bleef de hele klas zitten. Er waren jongens bij ons die gingen naar de HBS op middelbare leeftijd. Dat is nou echt het middelbaar onderwijs, hè? Maar ik benijd uw man. Ik benijd hem. Ik zie steeds meer dat meisje terug. En hij heeft bereikt wat wij 300 jongens jarenlang vergeefs hebben nagestreefd.